mensen van Phoebe Poedie Gaming, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe vlog. Ik weet, het is al een tijdje geleden, best wel lang, dat ik nog heb gevlogd. Maar ik heb dus net mijn laatste examen gehad. Het was Engels en het was best wel goed gegaan. Heel erg mooi. Maar ja, nu heb ik dus in ieder geval vakantie. 3 fucking weken kerstvakantie. En daar ben ik heel erg blij om, want ik was echt helemaal gestrest door het examen en zo. En ja, nu hebben we lekker vakantie. En ja, ik wil dus eigenlijk wel gewoon weer gaan vloggen in de kerstvakantie. Niet dagelijks, gewoon wanneer ik iets leuks doe. En dan zie ik wel hoeveel beeldmateriaal ik heb en hoeveel vlogs ik ervan kan maken. Maar ik wil dus in ieder geval weer gaan vloggen. Dus bij deze, ja, begin ik deze vlog. En wat Luc en ik nu gaan doen, nou, je ziet hier een hele stapel met crunches staan. Hier zitten dus ook nog in deze karretjes. Wij brengen het dus rond. En wij gaan nu, aanbellen bij mensen. En dan gaan we ze fijne feestdagen wensen en zo. En dan hoop je natuurlijk dat ze je ook nog wat geld geven. En ja, dan word je rijk. Eigenlijk niet, maar het lijkt erop. In ieder geval, dat gaan we nu doen! Nou, hier lopen we dan. Maar ja, ik wou nog heel even één ding zeggen. Want misschien dat je nu zoiets hebt gehad van, boy, ik heb echt lang niet meer gevlogd. En ja, misschien vind je mijn vlogs wel leuk. Ik denk niet dat er mensen zijn die mijn vlogs leuk vinden. Nee, grapje. Maar in ieder geval, ja, misschien vind je mijn vlogs leuk. En denk je van, ja, eigenlijk wil ik wel meer vlogs zien. Moet je me even volgen op Snapchat. Want ik doe ook Snapchat vloggen. En dat doe ik al best lang. Dus ja, als je me nog niet volgt op Snapchat, volg me dan even op Snapchat. Staat nu in beeld. En heel leuk. Hoi. Hey Luc. Jongens, dit is echt ongelooflijk. We zijn nu echt gewoon een kwartier bezig en we hebben gewoon nog niks. Nog helemaal niks. Gewoon niemand is thuis. Wat? Wat boeien. Nee, gewoon echt niemand is thuis. We bellen overal aan, maar niemand is er. En dan hebben we er 2 mensen opgemaakt. Bij 1 iemand die gaf gewoon niks. En iemand anders is van, ja, mevrouw is over een uur thuis, dan moet je even terugkomen. Dus ja, we hebben nog gewoon helemaal niks. Dus we hadden zoiets van, ja, het is pas 2 uur. Want we waren vroeg uit omdat we examen en proefwerk hadden. Dus ja, we gaan gewoon maar wat later op de middag anders terug. Het is wel heel veel, maar ja, dan moeten we maar in het donker nog gaan lopen. Want dit heeft ook geen zin. Jongens, het is bijna 8 uur. Ik weet niet eens goed of je mij eigenlijk wel ziet. Maar ja, nu wel een beetje. Maar we zijn serieus, kijk maar, nog steeds bezig met de fucking crunches. We zijn echt vanaf 2 uur bezig. Wauw! En morgen gaan we ook de hele fucking dag dit weer doen. Want we zijn nu net iets over de helft en we moeten dus echt superveel. Dus ja, ja, ik ga niet tot 3 uur slapen dan maar. Hè? Wat? Oké, laat maar. Ik snap er niks van. Het is 8:30. We zijn 6 uur ongeveer zijn we bezig geweest. Maar we zijn eindelijk klaar. Oh my god, eindelijk. Ja, niet echt klaar, ja. Ja, we zijn over de helft. We moeten morgen nog een beetje. Het zal ook nog wel iets van 5, 6 uur duren. En dan is het helemaal klaar. En dan hebben we, als het goed is, ik hoop dat het was ons doel, meer opgehaald dan vorig jaar. Vorig jaar hadden we 160 euro, rond 160. En ja, ons doel was dus om meer op te halen dan vorig jaar. Mijn voeten zijn dood. Echt gewoon bevroren. En mijn vingers en mijn oren. En oh my god, het was zo koud buiten. Jongens, we hebben ook een chocoladeletter gekregen. En ja, dit niet, dat had ik al. Perziken en nog 2 chocoladeblokken en nog iets van chocola. Mensen geven ons gewoon snoep. Chocola. Simba heeft een muis gevangen. Dat mag niet, dat Simba. En nu zit hij helemaal door de keuken te rennen. Gekke Simba. Nou, oh, daar gaat hij. Hi Simba! Jongens, het is ondertussen 1 uur 's nachts en ik wil even iets mededelen. Ik heb net de fucking Walking Dead helemaal afgekeken. Alle 6 seizoen. Ik ben er al sinds de herfstvakantie mee bezig. En ja, daar gaat mijn leven. Want dat was mijn leven al sinds de herfstvakantie. Nu is het gewoon weg en weet ik niet wat ik moet doen. Maar in ieder geval, ik heb echt gehuild van blijdschap. Want ik wil niks spoilen. Maar iemand die dus dood was, bleek dus toch niet dood te zijn. En dat is fucking awesome. En ik heb echt zitten huilen. Fucking tranen in mijn ogen. Ik was aan het huilen. Oh my god, ik was zo blij. En ik, mijn vader, waren helemaal aan het lachen. We waren zo blij. Het is zo awesome. Maar ik heb dus de Walking Dead afgekeken. Laat even een reactie weten als je ook de Walking Dead kijkt. En wie favorite character is. Zo. Mijn favorite character is Daryl. Dan weet je dat alvast. Maar volgens mij. Ja, ik had gelijk. Hier ligt een beestje. Oh, hi Simba. Je ziet hem niet eens. Hij is zwart en de stoel is ook zwart. Maar in ieder geval, ik ga nu even nog wat YouTube kijken en zo. En dan ga ik lekker slapen. Dus tot dadelijk. Nou, ondertussen is er alweer een nieuwe dag aangebroken. En het is ja, eigenlijk al ver in de middag. Het is al bijna 3 uur. Maar ik was eigenlijk helemaal niet zo laat op. Was rond 12:30. Ja, voor mij is dat niet laat, oké? Voor mij is laat echt gewoon 3 uur opstaan. Maar 12:30 valt voor mij echt reuze mee. Nou, hier heb je Timon. En Timon is ook heel irritant. Want het maakt hem echt niet uit wat je doet.
Die kat gaat gewoon door met wassen. Je kunt gewoon... Oh, ja. Kijk, daar reageert hij wel op. Want wat is dat? Oh my god, wie is dat? Wie is dat? Oh, dat is helemaal niemand. Oh my god, what the fuck? Wat? Oh, dat was helemaal niemand. Aan de fuck hoorde ik het luikje dan. Serieus, het luikje ging open en ik dacht van, oh, dat zal Simba wel zijn. Dat hij daarom zo schrikt ineens, maar het kan ook gewoon de wind geweest zijn. Dus ja, hier heb je Timon. No fucks were given. Timon! Nee. Yummy, yummy, yummy. Lekker krieltjes met kipfilet. En dan is Luc ook weer blij. Want Luc heeft altijd pijn aan zijn beugel. En dan eten we zoiets en dan heeft hij ineens geen pijn meer aan zijn beugel. Ah, grappig. Hoezo grappig? Is toch zo? Nou ja, we gaan dus eten. Oké, we hebben dus echt gewoon 3 dagen non-stop hebben we dit gedaan. Gewoon niks anders. Ik heb gewoon 3 dagen gelopen. Ik heb nog nooit zoveel gelopen in mijn leven, volgens mij. Het is alsof ik de avond 3 dagen heb gedaan. Ik weet dat het 4 dagen is, maar het waren 3 avonden. Dagen eigenlijk. Dagen. Ik heb gewoon zoveel gelopen. Niet normaal. Maar ja, we gaan deze week wel nog wat andere leuke dingen doen, denk ik. Dus maak niet druk. Maar deze 3 dagen hebben we even niks anders kunnen doen dan dit. Dus ja. Maar daarvoor hebben we dus wel, kijk nou hier, een hele fucking zak met geld. Boom. En dat is nog niet eens alles. En ik ga jullie nog niet verklappen hoeveel het is. Want we gaan dadelijk nog naar de mensen die niet thuis waren. En dan ga ik, daarna gaan we het even tellen. En dan gaan we zeggen hoeveel we hebben opgehaald. En ik ben best wel benieuwd. Ik weet nu al hoeveel dat is. Maar ja, ik ben best wel benieuwd hoeveel we nog gaan ophalen. En we hebben nu zeker al, ik zal even zeggen dat we nu al meer hebben dan... 50 euro meer hebben dan vorig jaar. Dus dat is echt wel fucking nice. Jongens, we zijn eindelijk klaar. Eindelijk! Eindelijk. Ja, het heeft zo lang geduurd. Maar we hebben niet zo heel veel opgehaald deze ronde. Maar we gaan het even thuis tellen. En laten we jullie zo weten hoeveel hebben we opgehaald. Oh, ja. En we, een hond wil ons opeten. Help! Nee. We hebben zelfs die laatste ronde maar 9 euro... 9,60 euro hebben we maar gekregen nog. Dus of het nou echt waard was om terug te gaan, maar ja, het is toch 9,60 euro. Maar kijk wat we hebben. Wow, what the fuck. In die zak lijkt het veel minder. In die zak lijkt het minder als je het uitgooit. Wow. Holy shit. Holy fuck. Nou, we gaan het even tellen. We zijn wel even bezig. Jongens, we hebben het allemaal op stapeltjes gemaakt. Hier de briefjes, 2 euro's. 50 centjes, dit zijn de euro's, 20 centjes, 10 centjes en 5 centjes. What the fuck. En we waren er bang dat ze omvielen en die van Luc was al heel vaak omgevallen, dus ja. Ah, dit hebben we. Cool, hè? En nu hebben we lekkere pizza! Luc heeft ook lekkere pizza, Luc met champignons en ananas. En ik met tonijn en champignons en ananas. Ja! Yeah. Wow, mijn hand ziet eruit. Jee. Yeah. Jongens, we hebben het geteld. En het is, rijd je voor. 213 euro en 40 cent. Wauw. En ja, we hebben er wel hard voor gewerkt. We hebben 3 dagen lang echt gelopen. En we zijn er erg blij mee. Ja, Luc? Want vorig jaar hadden we 165 euro. Dus ja, het is nu echt veel meer. Super nice. Simba heeft dus alweer een muis. Eergisteren zat hij er ook alleen. Hij ligt daar bij de stoel daar. Oh nee, hij heeft hem vast. Nou, maar dat is iets anders. Hij heeft hem vast. What the fuck? Helemaal gek aan het doen. Simba, wil je doen? Heb je muisje? Simba? Oh. Wauw. Hij is wel dood, gelukkig. Abba. Dadelijk gooit hij naar mij. Ik ga weg. En Simba denkt wel dat hij daar weer is. Oh, hi, oh hi. Simba. Niet. Kom op, Tommy. Zag je Saar? Ja, Tommy bent rust. Hey, je gaat niet graven. Wat een mobiele kat. Achterin. Oh, niet graven. The fuck? Dat beest ik echt niet. Nou, we gaan even zo de kerstkaart schrijven. We hebben een mooie, hele mooie grote kaart hier. Met een mooie kerstman en nog allemaal andere kaarten. We hebben er echt heel veel. Volgens mij hebben we er echt veel te veel. Maar ja, mooi hè. Kijk eens, zelfs naar een mooi pakketje binnengekomen. Ik heb het even mooi opgemaakt en jullie laten zien wat ik aan het staan. Het is een Star Wars shirt. Fucking awesome. Deze had ik eergisteren besteld. En ja, mooi hè. En ik ga hem eens even passen. Hij ziet er erg goed uit, maar we zullen zien.
Nou, ik heb hem aan en ik denk dat hij wel past. Want ja, hij was een beetje wijd, maar dat komt omdat het eigenlijk een mannen-t-shirt is. Maar weet je, die wat ze voor vrouwen hadden, die vond ik helemaal niet mooi. Dus ik heb deze gepakt en dan gooi je gewoon een beetje je mouw op en dan doe je mee je broek. En dan past die perfect. Helemaal mooi. En sorry als ik er niet uitzie, maar ik ben ziek. Fuck, in de vakantie. Dat is niet leuk, hè? Maar ja, het is zo. Vandaar dat er dus ook niet heel veel gamevideo's online waren gekomen. Dat ik het eerst heel erg druk had met de examenweek. En nu, ja, ik had vanmorgen, nu valt het mee, maar vanmorgen had ik zo'n erg keelpijn dat ik niet kon praten. En slikken deed pijn, niezen deed pijn, lachen deed pijn, alles deed pijn. Dus ja, ik kon natuurlijk geen video's opnemen. En als ik nu video's ga opnemen, dan ja, dat is niet heel erg goed voor mijn keel. En dan kan ik dadelijk weer niet praten en daar heb ik niet zo heel veel zin in. Dus waarschijnlijk volgende week komen wel weer gewoon video's, maar moet ik maar even kijken. Oké, dit is dus echt gewoon ongelooflijk, maar Simba heeft dus serieus nu al de derde dag op rij een muis. What the fuck, Simba? Waar ben je mee bezig? Dit is gewoon al de derde muis, what the heck? Nou, zoals je ziet, ik zie er nog steeds niet uit en ik ben dus ook nog steeds ziek. Oh my god, daar gaat de telefoon. Even kijken, wie is dat? Wie is dat? Wie is dat? Wat heel toevallig, ik begin met vloggen de telefoon gaat. Even kijken. Ik heb geen idee, ik neem het op als ik het niet weet. Want dat vind ik awkward. Oké, laat maar gaan. Nou, in ieder geval, ik ben dus nog steeds ziek en dat vind ik echt super kloten. Want ik had dus echt helemaal plannen wat ik deze week zou gaan doen. Dat had ik ook in de vlog gezegd van waarschijnlijk gaan we morgen nog wat leuke dingen doen waar ik kan vloggen. En dat is dus allemaal niet, ja, hebben we dus allemaal niet kunnen doen omdat ik dus ziek ben. En ik had ook heel veel plannen nog om video's op te nemen. Ik had nog plannen om een nieuwe game op te nemen. Ik moet er nog foto's maken voor een nieuwe banner, profielfoto, thumbnails, van alles. Maar ja, ik ben gewoon ziek. En ja, video's opnemen is een beetje kut met mijn keel. Want ja, nu gaat het alweer, maar als ik heel veel ga praten, dan ja, gaat dat waarschijnlijk weer pijn doen en zo. Dus ja, helaas kan ik geen hele leuke vlog hiervan maken. Maar in ieder geval, kijk, ik heb nog helemaal niet onze kerstboom laten zien volgens mij. Oh, hier is onze kerstboom. Het is een beetje donker. Zo beter? Geen idee. Maar dit is onze kerstboom. Met hele mooie paarse ballen. Awesome. In ieder geval, Luc, ik en nog iemand gaan morgen, gaan we met z'n drieën, gaan we ook nog iets doen. Wat wel echt heel erg leuk is om te vloggen. Ik hoop daarom echt dat ik me morgen beter voel. Want daarvoor heb ik dus kaartjes gekocht. En ja, dan moet ik dus wel gaan. Anders dan is het ook zonde. Ja, dat wordt echt super leuk. En ik denk dat echt dat jullie dat heel erg leuk gaan vinden. Maar ik ga natuurlijk wel eerst nog even kijken hoeveel ik daar ga vloggen. En als het niet zo heel veel is, dan doe ik het wel gewoon aan deze. Maar dat zullen jullie waarschijnlijk allemaal vanzelf zien. Weten jullie waar de kat is? Nee. Wacht eens even. Wat is dit hier? Wat is dit? Hallo? Wie is daar? Wat is daar? Oh, wat zit hier? Wat zit hier voor een beest? Oh my god, kijk die aan! Ik heb de open! Hoppa! Oh my god. Oeh, een lightsaber. Wat doe je? What the fuck is hij aan het doen? Die kat die tikt echt. Nu zit hij in zijn eigen staart te bijten. Oh my god. Timmy! Oké, nu staat hij. Oké, nou, Simba ligt dus in een opgevouwen mat. Wow, rustig. Even kijken of we hem eruit kunnen halen. Oeh, daar is Simba. Hallo. Hey, wat heb je nou gedaan? Simba, wat doe je? Ja, dit is een soort van dansmat en die had ik je opgevouwen. Maar Simba, die gaat daar dus in zitten. En Simba is gewoon echt een gestoord beest. Fucking gestoord gewoon. Kijk trouwens al mijn Funko's. Ze zitten niet in het doosje. Ik zal dadelijk even laten zien waar ik ze heb. Maar ik heb er nu ondertussen 12. En ik heb over de kerst nog veel meer gevraagd. Dus ik hoop ook echt dat ik die ga krijgen. En ja, ik hou van Funko's jongens. Ik ben gewoon verslaafd aan Funko's. Ik heb er nu al gewoon 12. Waarvan 7 van Game of Thrones. Eén van Once Upon a Time, één van Disney. Maar ik doe gewoon net alsof dat Belle van Once Upon a Time is, wat fuck it. En, want dan heb ik Rumble. En dan heb ik er nog 3 van Frozen. En hier is mijn lightsaber. Oh my god. Maar ja, die kun je ook aanzetten. Maar dat ga ik niet doen, want het is midden in de nacht. En hier slapen mensen. Zin maar niet. Zin maar druk. Maar kijk, ik heb dus deze kerstboom. Heeft mijn opa gemaakt. En ik heb dat dus gewoon... Eerst heb ik allemaal kerstspullen opstaan. Net zoals onder, zeg maar. Want dat heeft mijn moeder ook. Maar toen ineens besloot ik om... Funko's erop te zetten. Want ja, waarom niet? Funko's zijn live. Dus ja, toen heb ik gewoon de hele kerstboom vol Funko's gezet. Oh, en kijk.
Er zitten random bloemetjes op mijn nagels. Want ik had gisteren dus mijn nagels wit gelakt en dan één zwarte nagel. En dan was dus mijn bedoeling om van die witte nagels dan met zwarte nagel ook weer clone troopers te maken. En van die zwarte nagel dan Darth Vader. Ik ben daar echt een held in, dus het was heel mislukt. Dus ik kon het meteen weer eraf halen en toen heb ik dit maar gedaan, want dat is het enige wat ik kan. Simba. Is hij daar weer in aan het bijten? Je hebt echt een rotzakje. Een kleine etterbak ben jij. Kijk hier. Kijk hier, zit hij daar gewoon in die doos te bijten? Die tikt echt niet, die kat. Nou, ik ben net even naar Brunsum geweest en we hebben even wat mooie kerstcadeautjes gekocht. En we hebben hier al allemaal kerstcadeautjes. Ja, dit is geen kerstcadeautje, dit is een rol inpakpapier. Want ja, dat ziet iedereen, maar oké. Ja, we hebben in ieder geval al wat cadeautjes gekocht. Gaan we ze even mooi onder de boom leggen. En ja, dan hebben we er al een paar. Nou, ondertussen hebben we hier dus al alle cadeautjes staan. Super mooi, er komen er natuurlijk wel nog een paar bij. En ja, heel mooi met onze kerstboom zo. Prachtig. En wat is dit voor mens? Wat ben je nou aan het knagen? Heb jij honger? Tommy honger. Tommy patak. Wow, is het niet prachtig. Echt, kijk nog. Gewoon die kleuren. En ja, het is een sneeuwpop. Oh my god, zo mooi. Wow. Ik heb eigenlijk geen idee wat dat was. Maar in ieder geval, ik ga deze vlog... Wat zit hier? Oh, het is een spijker. Ik dacht even dat er een beest op mijn plafond zat, maar het was een fucking spijker, maar oké. In ieder geval, ik ga deze vlog weer afsluiten. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Doe dan even een blauw duimpje omhoog. Abonneer ook even. En de volgende vlog gaan wij dat doen waar ik zei van, dat gaan jullie vast leuk vinden. Dus doei!